Ja, ik hou wel van om de tent lekker op zijn kop te zetten. Dat vind ik heel belangrijk als dat lukt, ja. Dat is een tour of duty, zeg ik altijd. En ongeveer 30 jaar nu. Dus best lang, ja. Dus, en het is nu 3 jaar geleden dat ik een televisieoptreden heb gehad. Dus het is een beetje spannend vandaag. Wat is er in al die tijd gebeurd dan? Ja, gewoon geen televisieoptredens gedaan. Wel optredens gewoon gedaan door het hele land. Maar nu had ik een single uit en via, ja, ik weet niet of ik dat mag zeggen, TV73 heeft Nol, mijn ex-partner met zingen, heeft gezorgd dat ik hier bij Ivo een tv-optreden mag doen. Dus daar ben ik heel blij mee. Ja, wat doe je tegenwoordig allemaal dan? Ja, clipjes maken, optreden, leuke liedjes schrijven en dan naar maatschappijen sturen. Maar het is heel moeilijk nu om iets aan de bak te brengen. Er is te weinig geld door de recessie. Wat is het verschil dan tussen 30 jaar geleden en nu? Ja, toen ging alles veel makkelijker, hè. Dus dan zei ze, ja, kom maar, ja, kost het, dat, ja, is goed. En nu is het, oh, zo duur, bel je van de week nog terug. Nou, dan hoor je niks meer. Of ze bellen op, ja, we hebben al iets anders gevonden. Ja, dat soort dingen maak je dus nu mee. Dat is wel jammer.